is gewoon geweldig. Want ik ben ook wel een pion, hè, maar het is lang niet goed. Want ik gewoon een indruk van wat die sound doen kan. Snap je? Als de blazers erbij hebt. Is die? De tijd begint te drillen van mijn goeie vriend Sietse Pruiksma. Hij werkt als een hinder om zijn magnus opus, The Conference of the Birds. De première is door een paar maanden in Ljouwert. Het is een van de hoogtepunten van culturele Haatstad. Ik ben een skries, een mandje. Neemt naar het Spaanse dorp Amalia. Dat ik een stuurder kreeg had om volgen te worden op mijn lange reis naar Friesland. Mijn nammenjouwers binnen Sietse en de bioloog Teune Spiersma. Ze hebben nooit om mij. Al 2 jaar lang ben ik er net in slagen om jongeren te brengen. Wij skriezen hebben dreig. Er is te min fretten voor u in de Frieske grijden. De boeien is hut en er binnen net genoeg bloemen en insecten. In Conference of the Birds wordt roepen om verroring. Ik zie gelezen in de cartoon dat een man op een raket zit en die vliegt naar de maan en de zus dat hier in de fik staan. Dat is wat ik vaak een beetje viel. Van wij kunnen technologisch alles oplossen, we kunnen technologisch ongelooflijk knap als mens. En we kunnen de maan afvliegen, daar kunnen we ons naar je toekomst bouwen, maar we laten de hier in brand staan. Snap je? Dat vind ik, denk van ja, we moeten het hier doen. Er is maar één planeet, er is maar één plek waar wij lipje kennen. En vogels vertellen mij een heel verhaal. En ik ben natuurlijk gek van vogels. Dus dat is voor mij heel belangrijk om dat, hoe moet ik het zeggen? Ik vind het gewoon heel, vogels, het is mijn leven. Misschien vind ik vroeger van een vogel, ik weet het net. In mijn vorige leven of zo. Ik ben toch wel meer van dat ik het via de Noorden wel wat ik vertellen wil, snap je? En ik denk dat ik ben net zo goed in ik kan me dit beter vertellen dan mijn woorden. Maar het zit natuurlijk een emotie in. Er zit een urgentie achter waarom je dit verhaal vertelt, waarom je in beweging komt, waarom je de dingen doet en zoals je ze doet. De Conference of the Birds gaat over vogels dit ziekje om een lieder. Maar dan in de gaten krijgen dat ze feitelijk zelfs die lieder binnen. Ziet ze wel dat jimme, mensen, ook ontdekken dat je zelfs een lieder wezen kennen. Een lieder van de verroring van jemzelfs. Jem loonbouw, jem eentonige loonskip, jem wezen van lipjen dat draait om productie en maximale winst. Er binnen maar een paar boeren die begrijpen dat je zelfs een lieder binnen die het loon verrooien kan. Een van hen is Klaas Oevering. Wij skriezen komen stomme graag op zijn loon. Ik ben biologisch geworden, hoor. Ja. Wat houdt dat in? Nou, geen kunstbestrooien, geen bestrijdingsmiddelen met broek en zeer beperkt antibiotica. Dat kan echt ziek. Ja. En, dat dus nou 3 jaar? Nee, hij is de omschakelperiode van 2 jaar of 2 groeiseizoenen. Ja. Ja. Dus ik ben niet 2016 en heb ik dat inzetten. Ja. Nou, we vliegen die eerst wie biologisch mogelijk geleverd voor die. Ah ja. Dus, hoe valt het die? Nou, dat lang het draaien in keus met zand en juist dat. Ja, dat riekt wel. Ja, geweldig. Dat de natuur vol meer rond te krijgen, juist. Dat bloemrijker en kroelrijker worden. Ja. Nou ja, ik moet zeggen dat het in mijn 100 paarden mooi vallen, want de opbrengsten die ben vrijwel gelijk blijven. Dus het zou ik al, elke ambitie dat ik al heel erg biologisch boer ga. Ja, precies. Heb je net zoveel een verschil? Alleen ik het zelf misschien haast dier in de gaap. Nee. Dat ik al zo 4 weer. Ja, precies. Maar de omschakeling is eigenlijk geruisloos verronden. Zo, te gek hè? Ja. Kijk, wat duidelijk zien, hè? Het verschil tussen die boorman en... Ja, nou ja, mijn boorman is een jonge boer. Ja. Die woont op de Zomervat.
Ja. Ja, die heeft een grote stalwald en die wil 200 kei melk. En dan moet er zo wat gas van het land komen. Ja. Om met beesten vreemd te gaan. Ik begreep het ik wel, alleen je moet het jou vrij dat je zo'n mooi grote vogelgebied ziet. Zeker. Dat moet er willen. Ja. Ik denk dat het ik alles ken, maar ja, dat is, ik kan net op zijn stoel zitten. Nee, En, dat is ik zo. hij had ik afspraken met de bank en ja. Ja. De zwargen om het Frieske Grijdeloon worden nog net door alle boeren deeld. Ze binnen wol terugkrongen oont in het centrum van Amsterdam. Ziet ze iepen het traditionele najiersconcert van het Nederlands Blazersensemble, dat het voortbestaan van de Ierde als thema had. Ik vleen achter ziet ze als een laatste skries oer een grut scherm troch een sterrennacht. Het concertgebouw is een plek waar verhalen verteld worden door middel van muziek. We hebben symfonieën spelen. De symfonieën hebben eigen betekenis. En dat vind ik heel mooi, dat in zo'n plek dat verhaal verteld heb. En komen de tonsjes zit ik voor de squalband van Weidem in de Sjerken te spelen. 150 spelen, met een lichtjestocht. Dat vind ik mooi. Dus dat op al die plekken wordt dit verhaal verteld. Dat vind ik heel wichtig. Nou, als je misschien hebben we hier wel wat te min, zeg maar, dat er wel achter ligt. Oké, zal ik... Ja? Doet dit? Goedemorgen. Allemaal. Welkom. Het zijn er nog geen 1000. Maar wel heel veel. Fantastisch dat jullie er zijn. En vandaag is de eerste repetitie. Dus voor jullie allemaal nieuw. Voor mij ook nieuw. Dus het is best spannend eigenlijk. De locatie is 80 meter breed. Deze ruimte is 30. Dus dan weet je hoe groot het is. En er zit straks 3000 man publiek, dus we hebben een grote ruimte nodig. Dus dan heb je in de gaten wat er gaat gebeuren.
Ben ik iets vergeten eigenlijk? Ik wil nog een praktische mededeling. Nou, één ding, je ben je nou maar een dikke 100 man. Daar hebben zich nou ongeveer 250 muzikanten op jong, om uit te doen. Als van die 250 man nog iedereen 1 man neemt, dan ben we er. Meer kunnen we eigenlijk op locatie net kwijt, ongeveer. We kennen nog 400 man kwijt, max, echt max. Dus mijn oproep nog één keer zat, als je me nog 1 erbij toveren, dan ben we er. Qua muzikanten. Ik weet dat toveren het goede woord is, maar... Kopie. 1, 2, 3 en... Heel. Deze mensen die zich opjoent hebben al, dat zijn eigenlijk de koprenners. En dan komen de volgers en dan komen de... En op een gegeven moment dan merk je en dan krijg je het collectief. Zo, we zijn begonnen met 2000 muzikanten en 4000 man publiek. Dat is begruttingstechnisch net haalbaar. Ik qua locatie net, dat is onmogelijk. En dan krijg ik van oké, die 1000 muzikanten die heeft wel nodig, omdat een heel soort muzikanten ik net elke jongen spelen kennen. Want die heeft de vakantie, die heeft nog werk, die zit in de nachtdienst. Dus er heeft ongeveer 1000 muzikanten nodig om 6 jongen te filmen. Zo is het. Maar ze zullen net alle 1000 tegelijk spelen. Maar we zullen dat gloed wel creëren. Wauw. Inmiddels is ook binnen Erik Vloeimans. Erik komt net uit Rotterdam en gaat na de pauze met ons meespelen. Dus dan krijgen we een totaalgeluid wat we ongeveer gaan meemaken. Nee, ik vind het ongelooflijk leuk. Ik kom zelf uit de Heineken van Varen, inderdaad, van de brouwer. Daar werkte mijn vader, die werkte in de fabriek. Die heeft me toen in de Heineken van Varen voorgesteld. En dat vond ik hartstikke leuk. Dat heb ik altijd hartstikke leuk gevonden. Ik heb heel veel geleerd. En dat schijnt tegenwoordig dat fanfares en harmonieorkesten nou niet een heel erg uitstervend ras, maar dat steeds minder jonge mensen dat gaan doen. En ik wil me heel graag sterk maken dat juist meer mensen dat gaan doen. Daarom vind ik ook heel fijn dat Sietse mij hierbij gevraagd heeft. Wat ik zelf ga doen, ik heb op het conservatorium klassieke muziek gestudeerd. Ik heb ook mijn noten leren lezen. Ik heb geen noten voor mijn neus, maar ik heb wel doorgeleerd om noten te lezen. Alleen dat doe ik, vandaag doe ik dat niet, want ik heb ook op het conservatorium leren improviseren. Dus jullie spelen wat er op muziek staat en dat mag ik zeg maar verzinnen. Maar als jullie allemaal zouden improviseren, dan zou het een zootje worden. Dus spelen jullie wat er staat. Moet ik verder nog iets zeggen of niet? Nee, genoeg. Ik hoop dat jullie het echt ongelooflijk leuk vinden en dat jullie het echt heel erg naar je zin hebben. Als ik dat zo hoor, dan klinkt het wel helemaal goddelijk en dan moeten we gewoon de wereld veroveren, dames en heren. Die voorstelling, conference, dat is mijn 4 acteurs, mijn dansers, mijn Erik Vloeimans speelt het mooi, ik speel het mooi. Dan merk ik dat wordt op een oor level dat verhaal vertellen. En als de setting is, dan zou je haast denken aan een popconcert. Ja, met 2400 man, 1000 blazers, dat is gewoon een mega ding, een soort ritueel, een popconcert. Dus daar ben ik nog helemaal op ziek, van welke vorm wordt dat. We hebben ook een screw gevonden, Valk Richter. En dan kan het wel een stap verder komen. Ik op intellectueel niveau, maar er was net alleen nog op intellectueel niveau iets eruit zien. Maar dan was ik gewoon de mensen die we net bereiken eruit zien. En daar ben ik wel heel erg naar op ziek. Van hoe, en is dat dan bijvoorbeeld een popidioom? Dat is mijn beats en mijn oorsoort manier van. Maar wil je de massa bereiken? Ja. Maar de 2 dingen, hè, dat zie ik al. De massa zit nu de eenling. Dus hoe komt het in beweging? De eenling komt in beweging om uiteindelijk een grotere cirkel te maken, een grotere cirkel te... Ja. En als er op een gegeven ogenblik, bijvoorbeeld Erik zou dat wijzen kennen, die trompetist, de enigste trompetist, zijn oor 1000 blazers. De massa is in de eenling.
En dat is heel belangrijk. Dat is hetzelfde in het veld. Hoe noemt dat? Dat is in het veld ik. Dus dat is die ene vogel die er nog zit. De laatste. Dat gevoel wordt creëren. Wauw. We hebben dan 2 keer mogen spelen en dat is gewoon een klik. En net alleen dat een klik op het podium, maar ik een klik naast het podium. Het onderwerp waar wij het door hebben, dat vindt hij ongelooflijk belangrijk. Dat vind ik echt belangrijk. Hoors krijg je muzikanten en dan is het ik leuk. Maar dit giet ik nog, het verhaal vind ik belangrijk. En ja, denk er niet, ik wil heel erg van. Ja, dat ben van die mooie, hoe is dat? Ja, dat is echt, hij maakt het maar echt beter. Zo viel ik het echt. Dus dan kan ik echt flingen gaan. De beste aan de ene kant een kar ontloeken om te leren. Zo. Ja. Best het best eind van het leuke, best nou ja, moest het verhaal vertellen. En nou neemt hij mij mee. En hij kent denk ik de blazers, ik een soort vertellen en inspireren. Dus doe ik straks hopelijk wel een project dat je mijn koor inspireren. De blazers onderling. En dat je een soort cohesie krijgt. Ik zoek ook de amateurwereld ook op. En ik vind het gewoon leuk als ik trompet speel, dat iemand anders daar inspiratie van krijgt. En dat het broertje of het zusje ook een muziekinstrument gaat krijgen, omdat ze jou zien spelen. En de Havabra-wereld is best een moeilijke wereld. Ze zijn best moeilijk vooruit te bewegen. En ik hoop ook echt dat ze die 1000 blazers bij elkaar krijgen. En dat ze ook zien hoe leuk het is en hoe fijn het is om je in een prachtig project met elkaar te verbinden. Want daar gaat het om. Dan gaat het om een goed gesprek, dan verbind je jezelf met elkaar. Maar als je speelt, dat geeft ook allemaal energie en dat gaat allemaal over verbindingen. En hoeveel vreugde dat eigenlijk geeft, omdat je dus eigenlijk gewoon met nog 999 andere blazers, sta je daar dan voor duizenden mensen publiek. Nou, hoe mooi is dat? Ik denk dat het ook een uitdaging voor muzikanten is om je ermee te want dat het echt een keer wat anders is dan wat je normaal doet. Want ik denk, trots eruit te stappen en hier heel veel contact met orenmeesters te lezen, zul je een keer de orenkant van de Havabra-wereld. En een combinatie met toneel. Ik denk dat er nog net heel veel fanfares of harmonies of braasbands of wat dan ik maar binnen wist die dit op deze manier inderdaad ding hebben. Ja, op een gegeven moment kwam Erik Vloeimans natuurlijk na de pauze erbij. Dan begint dat te merken dat mensen het vielen. Dan denk ik, oh, sas is het dus. Dit is cool.
vind het zo geweldig wat Sietse doet met dit project. Hij is natuurlijk dol op de natuur, op de vogels, ook op de blaasmuziek. Daar gaat het natuurlijk ook over. Dingen die weggaan, aan het uitsterven zijn. Om daar toch maar weer eens gewoon een punt van te maken. En ja, wat kun je doen? Je kunt gewoon, het enige wat wij kunnen doen als muzici is gewoon, ja, ga maar gewoon door met een punt te maken. En het enige punt wat je kunt maken is muziek maken. De repetitie in de Jouwer met Erik Vloeimans had het project een flinke boost doen. Maar er binnen nog een soort toekeltjem voor de echte vaststelling. Weken later vleen ik weer eens uit de studio van Sietse. Het eerder stiller worden. Mijn nek, hè, dan gaat het altijd, in mijn nek, dat is altijd een graad mee. Die eerste week ik kan spelen en dan in één keer. Ah, ja. Daar zat hij in houden, ja. Ja. En schouderbladen werden dan warm. Ja. Kiet wel weer mooi, hè. Maar dat is wel een indicatie van, oké, oppassen. Ja. Het is al wel leuk, maar kerst ik de volle vreugde van jezelf, wist je wel. Dus, maar ben je opgebrand of ben je mooi uitkijken? Waar zit je? Nou, ik ben net opgebrand, maar ik moet er wel om denken. Het is wel zo van, bijvoorbeeld nou, ik wat les van mijn nek en zo. Dat is altijd voor mij zo'n punt. En normaal ben ik altijd gewend om van een productie alles te weten. Dus de financiën, marketing, alles. Dus dan weet ik precies wat mijn speelruimte is, snap je? En nu komt hij in een project, maar alle hobbels en bobbels die het hand heeft, heeft 4 verschillende locaties hand. Hè? Dus dan maken ze eerst een plan, maak een tweede plan, derde plan, omdat alle locaties net over. En dan ben je eigenlijk met een locatie 4 en daar moet het nou gebeuren. Dus we maken het heel tijd naar je plan, snap je? En dan ben je heel tijd van die, op een gegeven moment wist je net meer waar je instiest. En dan ben je op een gegeven moment een soort van controle. Ja, dan blijft de controle kwijt. En dat is op zich net zo slim, want in je muziek vind ik dat fijn. Maar je moet wel weten van ja, omdat ik een verantwoordelijkheid heb naar alle oren muzikanten. Hè. Ik ben net alleen. Ik maak het mij niet uit. Maar dan ben ik nog oren muzikanten die mij dan willen, die willen duidelijkheid. En dan op een gegeven moment denk je van ja, nou, hoe weet ik het net. Maar wat doe je dan? Slaap je meer of wat doe je? Nou, als je mijn lichaam zei dan van, je lichaam jou dat elke keer wel om. Dan ben ik moa's vaak hier ontpelen en dan merk ik wel, ah ja, even rustig gewoon. Zo. Ik heb geen vogeltje of zo. Het is nog een prachtige mooi dier, dat als crisis komen we even om, dus het is alleen maar goed. Maar... Dat is lauw, hè? Maar... Zit er die voor, zoals? Nee, achter zit er... Oh, ik zit er aan die voorste. De achterste, daar zie je 2. Er komen nog steeds meer bij, hè? Lepelbak en hekkeringen trouwens. Wij zijn een vogelaar, wij zoeken dan aan vogels wat er aan de hand is. Maar ik zou je vertellen, 94% van de Nederlanders heeft geen idee wat er aan de hand is. Snap je? En natuurlijk ben die 4% binnen de koprenners die zullen misschien iets in gang zetten willen. En nou, dan heeft die machtspeeltjes van hoe waar boeren in zitten in de kramp van een boer. Ik snap het heel goed wat een boer heeft. Van hoe wordt het verder, wat generatie, hoe gaat de volgende generatie toenemen, wist je wel? Dus we moeten een hele kop hebben om te gaan. Snap je? Ik vind het heel jongen. Ja, al die belangen, ja, op een gegeven moment, ik wou dat op een gegeven moment heel erg van. Dus ja, het is gewoon, het is wat het is. En we ben 80, 90 hier. Ik zou zeggen, mij zit er wat leuks van. En ik ga lekker muziek maken zien en dat is een mooie wetenschap. En we kunnen een mooi verhaal vertellen, hoop dat mensen niet inspireert. Maar
Ik moet het nog zien. Ik merk dat ik nog wat hoopvoller ben als ziet. Maar ik Nee, denk met dat het er op de... we moeten het volle scherpe brengen. Als wij hoopvol binnen, dan komt het net goed. Je moet het volgens mij volle scherpe brengen. Nee, maar daar ben je het wel eens. Dan kun je het scherp brengen, dan moest de weerhieten zo. Ja. Maar het kan we verhoren. Maar waarom begonnen we juist net? Dat is altijd de vraag. Ja. We jouw een heel soort hield om weer de nieuwe antibiotica te vinden, of weer het nieuwe topgif om een plaag te bestrijden. Ja. Maar om dat te begrijpen wat hier in het long gebeurt, of eigenlijk onderhoorn is, daar is geen cent voor. Dat maakt het natuurlijk echt heel erg moeilijk om in het verhaal op te weten wat er onderhoorn is. Dus wie vertelt dat verhaal is uw soort mensen die maar weinig middels zorgen dat het net goed met de crisis is. Ik weet, Shakespeare scoort in sommige stukken een nar. Ja? Wie adviseert de koning? Ja, dat ben net, dat ben net zijn ambtenaren. Nee, dat is net zijn politiek, dat ben net de burgers. Nee, dat is die nar. Ja. En die neemt hij oor. Maar die narrenrol wordt heel erg moeilijk om die dat te vervullen. Op alle mogelijke redenen. Er wordt toch inkapselen, sterker nog, er heeft soms het gevoel dat het inkapselen nodig is om die werk te gaan. Nou, je binnen nooit zoveel een instituut worden. Ja. Er zit hier een badje op het door, ken je van de grooide? Ja. Is dat nou een goed ding of is dat nou een min ding? Ja. Dat is de vraag. Van de fietsenroute. Ken ik van de guy de fietsenroute? Is er. Machtig. Maar ja, zet dat nou echt iets in gang? Ja, dat is een mooie die. Sure. En. Een green vlak. Sure. Dat is een Frans man. Die zit hier dus een green vlak? Ah? Ja, is in Frankrijk.